Wat ik heb gezien is een enorme professionaliteit. We hadden de opening van het Aruba Europese kantoor. Dat was echt buitengewoon goed georganiseerd. We zijn hier ook omdat hier de OCTA is, de conferentie samen met de Europese Commissie. Nou, echt zeer goed georganiseerd. Ja, en zoals ik net ook al zei in de ministerraad, daar waar Aruba over 4 jaar, moet ik zeggen, onder de 50% staatsschuld komt, zijn er heel veel landen in Europa die dat bij lange na niet halen. Dus ik ben onder de indruk van wat ik hier allemaal zie. We zijn een koninkrijk van 4 landen, dus dat moeten we ook nadrukkelijk steeds duidelijk maken. Niet alleen door goed samen te werken met elkaar, maar ook als één entiteit op te treden richting Europa en te laten zien. En dan gaat het natuurlijk niet alleen om de 4 landen, maar dan gaat het ook om de 3 openbaar lichamen, Bonaire, Saba en Stesia. Dat we kijken hoe we ervoor kunnen zorgen dat de Europese Unie ook daarin volop blijft investeren. Bijvoorbeeld voor de regering van Aruba erg belangrijk is. Het kan gaan over de raffinaderij, maar denk bijvoorbeeld ook aan de zeekabel die de verbinding kan leggen. Dat is voor bijvoorbeeld Curaçao buitengewoon belangrijk. Of de terminalhaven, wat voor Bonaire buitengewoon belangrijk is. En als we naar het noorden kijken, dan zien we dat natuurlijk hurricane bestendig maken buitengewoon belangrijk is. Dus kortom, allerlei redenen om te kijken hoe we ervoor kunnen zorgen dat het nog sterker wordt.